Eigenlijk is het een heel onhandig beest. Vleugels zijn te kort om echt goed te kunnen vliegen. Poten zijn geschikt om te zwemmen, maar niet om te rennen. Maar ze doen het wel allebei. Ze zijn geweldig brutaal, dat zie je wel. Hè. Ze laten zich nu wel even lokken door het brood hier. Dus dat is toch een heel extreem milieu. Dat zie je daar wel aan de overkant. Dat ziet er nou niet echt uit als het regenwoud van Costa Rica. Om daar te kunnen wonen moet je als beest van wanten weten van ja of bijt. En dat kan niet bij uitstek. Een verhaal van wat mijn zus vertelde vond ik heel mooi. Die zet haar fiets neer op een hek boven de gracht. Kijkt even naar beneden, daar zit een meerkoet op zijn nest in die gracht. Die kijkt zo omhoog naar haar. Ze kijken elkaar even aan en mijn zus denkt, nou prima, goeie nacht. En die gaat naar boven. Komt de volgende dag terug, haar hele zadel van haar fiets is gesloopt, helemaal eraf. En die meerkoet heeft dat in zijn nest verwerkt. Als ergens een meerkoet op zijn nest zit te broeden, moeten wij als gemeente die landelijke wetgeving volgen en die meerkoet beschermen. De Bodyguard's Hitman, of de Hitman's Bodyguard, dat was die film. Ja, die kon dus mooi naar een andere gracht gaan uitwijken. Om de gracht die zij uitgezocht hadden, daar zat een meerkoet in en die gaat op dat moment voor. Oh, daar krijgt er eentje een beetje ruzie met de zwaan, geloof ik. Ze hebben vanuit Australië en Nieuw-Zeeland gekoloniseerd. Het is echt een vogel die zich overal redt. Als er maar water is. Die lobbenpoten van de meerkoet zijn heel geschikt om te zwemmen en te duiken. Ze kunnen tot 6 meter diep duiken, om mosselen te zoeken op de bodem bijvoorbeeld. Maar om te lopen zijn ze nou weer niet zo geschikt. Vandaar als ze echt moeten rennen, dat ze ook met die vleugels een beetje erbij gaan klapperen. En dat je dan zo'n heel kort gezicht krijgt. En in de broedseizoen zijn meerkoeten, dan paren ze vele malen per dag. Dat duurt maar heel kort hoor. Een paar seconden of zo. Maar goed, als je dat 40 keer per dag kan doen, en dat compenseert dan ook wel weer een beetje. Zonder seks is er ook niet zoveel aan en blijf je dan nog bij elkaar. Dat geldt voor meerkoeten ook. Dus die kunnen er in het broedseizoen gigantisch op lospaar. Het zijn eigenlijk ook hele mooie beesten. Als je ze zo ziet, ze lijken puur zwart met zo'n wit blesje. Maar als de zon er zo op schijnt, zie je dat het zwart allerlei nuances heeft. Alleen die kop is eigenlijk diep zwart, het lijf is dan weer lijzwart. Ze hebben zelfs een witte streep aan hun achtervleugel. Ze hebben een heel grappig klein staartje wat ze op kunnen zetten als ze heel kwaad zijn. Er zit meer in dan zo'n groot dik bolletje hoor. En bij mij in de buurt zit een stel koeten dat per se wil broeden op de plek waar ook de hangjongeren van de buurt staan. Die gek zijn op halve liter bierblikken leeg drinken. En je hebt ook van die Bacardi cola blikken, die drinken ze dan ook leeg. Mikken ze in het water bovenop die koet die daar zit. Maar die blijft er gewoon zitten. Een hele koppige koet.